wat er precies gaat. Nou, kinderen, daar zijn wij heel erg blij mee, hebben de keuze gemaakt om lekker buiten te spelen. De zomer nodigt daartoe uit. Ze hebben daar een locatie gevonden in Filipijnen, waarbij ze gedacht hebben rondom wat bomen kunnen wij een boomhut bouwen, of in ieder geval een hut om lekker in te spelen. En ja, dat gebeurt natuurlijk met wat kindergeluid en dat heeft in de omgeving wel wat vragen opgeroepen. Die hebben ze bij ons als gemeente voorgelegd van nou ja, hoe kan het nu dat daar zo ineens een samenscholing van kinderen is met wat geluid. Dus we zijn het gesprek aangegaan met de omwonenden van nou ja, kunnen we dat nog gedurende de zomervakantie nog even in stand houden. Ja, daar was hij toch wat minder van gecharmeerd en die heeft toen echt een formeel handhavingsverzoek ingediend. Omdat het op gemeentegrond is, een bouwwerkje wat niet vergund is en dan moet je als gemeente daar optreden. Ja, en dan kan ik het opmaken dat er dus voordat er een officiële klacht is ingediend wel al contact is geweest. Ja, er is even via de MOR, dus een melding openbare ruimte. Via de website heeft hij dat aangekaart. Daar hebben wij op gereageerd. Ons antwoord was van nou, laat ons dat nog even over de zomer heen tillen. Dat was onvoldoende en dat heeft geleid tot een formeel handhavingstraject. Ja, had er dan in die tussentijd ook niet even contact bijvoorbeeld met de kinderen kunnen zijn? Dat het op een iets andere manier was opgelost? Ja, volgens mij zijn dat soort trajecten die is heel lastig om dat helemaal op elkaar af te stemmen. Hadden we dat op een iets andere manier aangevlogen middels even de wijkcoördinator even aanspreken, dan had dat er waarschijnlijk gebeurd. Nu is het formele traject. Nou, het formele traject in zoverre dat wij handhaven, maar wel op zo'n manier dat we zeggen van nou, we tillen het over de zomer heen. Jullie kunnen nog lekker jullie zomervakantie uitspelen. We gaan ook in gesprek dan met de omgeving, wat kunnen we dan in de toekomst doen om het op een iets andere manier invulling te geven. Dus op zich aan de ene kant wel heel blij kinderen spelen, aan de andere kant wel even rekening houden met de omgeving en vooral ook na de vakantie dat we ook zorgen dat het opgeruimd wordt.